Hallo lieve mensen, ik ben Mark de Gast, ik ben 65 jaar, dit jaar ik ben 65 jaar, ik moet er soms zelf ook nog even over nadenken en ik wil heel graag mijn ervaringen delen die ik meegemaakt heb met het Medbed 9010. Ons aangereikt door, heel toevallig is dat op ons pad gekomen, zoals alles een bepaalde manier toevallig is, wat toch ons pad kruist, waar we heel erg mee bezig zijn om te onderzoeken. En zeker alles wat te maken heeft met energieën. Zelf zijn we al ook bezig geweest met plasmabollen en met van allerlei soorten energieën die onze gezondheid moet sterken, in welke zin, lichamelijk, geestelijk, emotioneel en spiritueel dan ook. Dus ik wil mijn bevindingen voor gaan lezen, want ik denk anders vergeet ik het, of misschien vergeet ik een heel belangrijk item. En dat wil ik wil het toch graag mededelen aan jullie. Ik heb ruim 20 jaar gewerkt als energetisch natuurgeneeskundig therapeut en als paragnost gepraktiseerd. En van kinds af aan heb ik altijd al energieën in welke vorm dan ook altijd al waargenomen. Dus het zit van kinds af aan zit het in me. En samen met mijn vrouw Carina, die heeft ook een video review gedeeld op deze site, hebben we samen het Medbed ervaring, het geproefd daaraan van hoe het is en onze ervaringen gedeeld. Nou, en ik wil jullie nu mijn bevindingen gaan vertellen. Nou, de introductiefilm Olivier, die vond ik zeer inspirerend. Samen met mijn vrouw hebben we natuurlijk alles afgekeken, maar we willen natuurlijk alles weten, we willen alles absorberen. En we hebben soms echt in de deuk gelegen van op welke manier je de dingen vertelt. Dat is gewoon hartstikke mooi. Daar wil ik je in ieder geval alvast hartstikke voor bedanken, dat in eerste instantie. Nou, en na het activeren van het Medbed 9010 heb ik eerst zelf willen ervaren van wat er eigenlijk gebeurt. Want ik zie niet, wat ik al eerder zei, ik zie kleuren en bollen en misschien zie ik ook wel het Medbed. Daar was ik natuurlijk heel erg benieuwd naar. Maar tot mijn verbazing, ik zag helemaal niks en het was gewoon helemaal donker. Het was gewoon hartstikke donker. Oké, ik zei, nou ja, goed, dan is het dat. Dan is dat nu helemaal niet belangrijk om het te zien, maar het is vooral belangrijk om het te voelen. Ik had van tevoren wel een klein verlanglijstje. Een verlanglijstje van ik denk van ja, het zou toch fijn zijn als daar naar gekeken wordt en daar wat aan gedaan wordt. Het zijn zeg maar mijn ogen, mijn tanden, mijn keel, mijn slokdarm, het middenrif, mijn maag, mijn linkerheup, mijn linkerknie en mijn linkervoet. Maar ik wilde nu ook overlaten aan het Medbed. En in welke volgorde het Medbed of de kwantumenergie daarmee aan de slag gaat. Ik vond het allemaal goed. Ik wilde het gewoon laten zoals het is. Dus ik heb me volledig opengesteld voor de kwantumenergie. Want dat is natuurlijk een van de belangrijke dingen. Als je iets wil ondergaan, moet je er ook open voor staan. Nou, het eerste wat me opviel was namelijk de intense kou. Heel veel mensen hebben het over warmte. En ik heb het gewoon 2,5 uur echt steenkoud gehad. Ik had 2 dekens op liggen en ik had het nog koud. Ik denk, nou ja, laat maar gewoon gebeuren. En na die 2,5 uur voelde ik een lichte tinteling en warmte in de muizen van mijn hand. En daarna een hele lichte druk in mijn hoofd en bij mijn ogen. En toen werden mijn wangen en lippen die werden helemaal opgebold. En misschien kun je dat een beetje voorstellen alsof iemand met een föhn voor je staat en dan zo in je mond blaast en je mond helemaal opblaast, zeg maar, helemaal open staat. En tijdens het hele gebeuren viel me iets op, want ik had namelijk een enorme glimlach op mijn gezicht, echt zo, van oor naar oor. Dat was zo bijzonder was dat. En ik zag op dat moment ook van allerlei beelden voorbij komen. Wandelende herten tot vallende Canadese bladeren. Geen idee, ik weet niet waar het van afkomt. Maar ik heb alle beelden gewoon op me af laten komen. En het hele verhaal van iedere keer een verandering van beelden. Dat is eigenlijk de hele 8 uur is dat gewoon doorgegaan. Daarna voelde ik heel sterk, werd er gewerkt met mijn keel. En er was een hele zachte druk, maar tegelijkertijd ook een verlichting. Ik heb een hele lange periode echt constant moeten schrapen met mijn keel.
En dat is ook al iets van een paar jaar en dat bleef me eigenlijk aan de gang, zodat ik het eigenlijk helemaal niet meer zelf in de gaten had. En dat mijn vrouw me vaak op moest attenderen van, Mark, kijk eens eventjes, luister eens even, je bent weer met je keel aan het schrapen. En dan moet ik weer met mijn aandacht er naartoe en dan kon ik dat weer een tijdje onderdrukken, om het zo te zeggen. Maar dat op zich is eigenlijk ook nu, op dit moment, een week later, ook al heel sterk verbeterd. Daarna werd er gewerkt met mijn slokdarm en er werd letterlijk aan getrokken, een stukje langer gemaakt. En dat voelde ook heel fijn, want ik heb al sinds een jaar een hele sterke druk op mijn middenrif. En alsof dat maag, zeg maar, als het ware door het middenrif heen gaat. En alsof er een opening in de middenrif, zeg maar, groter is geworden, waardoor er meer in de borstkast uitkomt. Ja, dat is helemaal niet een fijn gevoel. Hierdoor werd meteen de druk op de maag, die werd verminderd. En ik kon al een tijdje echt al helemaal niet echt op mijn zij liggen als ik in bed lag. Dus ik moest altijd op mijn rug liggen. En dat voelde helemaal niet fijn, omdat ik eigenlijk een zijslaper ben. Dus ik denk van, ik neem meteen de proef op de som en ik ga gewoon op mijn zij liggen. Ik wil weten wat er gebeurt. En wat viel me op? Ik kon gewoon op mijn zij liggen. Dat was zo fijn. En ik ging links liggen op mijn zij, dat ging goed. Ik ging rechts op mijn zij liggen, dat ging helemaal goed. Dat was gewoon letterlijk een verademing. Zo fijn. Dus eigenlijk voelde die hele druk in mijn buik en mijn borstkast was eigenlijk verdwenen. Het was gewoon weg. Nadat ik zo gelegen heb, ging de energie verder naar mijn linker heup. En daar is hij eigenlijk maar heel kort geweest, want ik heb in 1982 een motorongeluk gehad. Daarbij is mijn linkerbeen geluxeerd, was dus uit de kom gegaan en mijn knie is heel erg beschadigd en mijn voet is heel erg beschadigd daardoor. En de energie ging naar de linkerheup. Dat voelde heel kort, maar het voelde ook meteen goed aan. Daarna is de energie naar de linkerknie gegaan en daar gebeurde iets heel bijzonders. Dat heeft, ik schat, ongeveer 1,5 uur geduurd. Ik heb wel even op de klok gekeken, maar ik ben tussentijds ook een beetje in slaap gevallen. En het was letterlijk alsof dat mijn been een tractie opgezet werd. Het been werd dus letterlijk uit elkaar getrokken. En er werd aan de knie heel hevig en gewerkt. En de pijn die er daardoor ontstond, die was van heel licht pijn, maar tot heel erg pijn. Het deed echt heel erg pijn. Maar ik denk van oké, adem in, adem uit. Laat gewoon gebeuren wat er gebeurt. Want dit zal moeten gebeuren en dat is niet zonder reden. Daarna, na die 1,5 uur, zakte de pijn in mijn knie rustig weg en ging mijn aandacht naar mijn linkervoet. Ook daar gebeurde iets mijn voet die knapte letterlijk. Eigenlijk heel veel botjes en het middenbeen en de voetjes en de kleine teenbeentjes en alles knapte een klein beetje. Maar het voelde wel heel rustig aan. Het was een bijzonder gevoel. En ik ben daarna ook eigenlijk weer in slaap gevallen. Dit is iedere keer zo'n fase, je wordt een beetje wakker, ik val in slaap en je wordt weer wakker en je valt in slaap. En dat vond ik gewoon heel erg bijzonder. Ik ben ook 2 keer opgestaan om naar de wc te gaan, om te ontwateren. En op de energie van start met bed 90-10, start weer en ga verder met het programma. En dan voelde ik meteen weer van, dit is fijn. In die tussentijd had ik wel gehoopt dat ik misschien iets meer kon zien van het medbed. Maar dat is me helaas, is niet gebeurd. Maar dat maakt ook helemaal niet uit, want de rest voelde gewoon hartstikke prettig. Na het einde van de 8 uur werd het eindelijk, zeg maar, maar vooral ook om me heen, zeg maar, heel warm. En ik heb daarna gewoon heel heerlijk rustig ben ik wakker geworden. En met een heel ontspannen en fijn gevoel. En ja, ook in mijn hoofd, maar ook in mijn lijf. En gewoon met een glimlach op mijn gezicht. Dan ben ik altijd wel een heel positief iemand. En ik ben positief ingesteld. En als ik wakker word, ben ik wakker. En dan gaat gewoon de dag beginnen. Maar dit was toch een totaal ander bijzonder gevoel wat ik ervaren heb. Gewoon zo'n heerlijke glimlach. Dat is gewoon geweldig. Nu zijn we verder. Het is de dag erop. Ja, dat wil ik jullie toch nog wel eventjes mededelen. De dag erop zat ik op de bank. En ik keek naar mijn benen. Ik denk van, kijk nou zeg. Ik heb mijn vrouw er nog bij geroepen. Ik zeg, moet eens kijken. Mijn beenlengte is
exact hetzelfde. Er zat altijd, zeg maar na 2006, want er is er een knieoperatie geweest, was mijn been altijd een millimetertje of 4 korter. En nu is mijn been gewoon exact even lang. Dat was zo bijzonder. En de woensdag 13 januari ben ik bij onze voedselreflexologe geweest en voor een behandeling. En het was heel bijzonder, want haar viel het, want ik had er nog niks gezegd, en haar viel het ook meteen op. Dus ja, dat is helemaal toppie. Daar ben ik gewoon hartstikke blij mee. Ook mijn knie is, zoals het nu uitziet, gewoon dunner geworden. En mijn knie voelt ook gewoon veel prettiger en veel fijner aan. Ja, nu vandaag is het zaterdag 15 januari, 7 dagen later, zeg maar na het aanvang van het medbed. En kan ik jullie medegeven, zeg maar, dat mijn maag- en middenrifklachten, waar ik gewoon ruim een jaar gewoon flink last van heb gehad, heel erg verminderd zijn in pijn. En dat ik gewoon zonder meer gewoon op mijn linker en rechterzij kan liggen. En dat vind ik gewoon heel erg bijzonder. Daardoor is mijn nachtrust natuurlijk ook weer kilometers beter. Dus dat is heel erg fijn. Ik wil ja, Olivier heel erg bedanken voor deze prachtige mooie ervaring die we hebben kunnen opdoen op deze manier. Hartelijke dank. Echt waar, vind ik helemaal geweldig. En ik raad het medbed, de proef, zeg maar, om dit medbed op deze manier te proeven, te ervaren. Alles wat je meemaakt, ik gun het iedereen. Ik gun het iedereen, zodat het gedeeld kan worden over een zo groot mogelijke mensheid over deze aarde. Dit is gewoon een hele bijzondere ervaring. Dit waren mijn ervaringen eigenlijk. Ik ben er nog steeds een beetje emotioneel van wat er eigenlijk allemaal gebeurde. En ik wens jullie allemaal het allerbeste. En word wakker in deze wereld, zodat we er een prachtig mooi paradijs van maken. En een hele lieve groet van mij van Mark.